Rijntje en Yveske. Goed zo. Nee, Rijntje. Nee, dat is wat hij. Doe maar, Yveske. Nee, ik ken nou net. Kom maar. Hallo? Kom. Tje. Mooi. Goed zo, Yveske. Dat vind ik wat minder leuk, Wonder. Sally. En Uniek. Dit is een aardig keel. En nu zijn we bezig om het treewerkstuk te verzetten. Hey joh, get er nou. Toe. Oh, Mario, net dan. Krijgt of rest van jaren.
Nou, dan kun je op de lange zijde een heel iets stukje rechterop proberen. Ik luister maar een liedstukje. Ik moet dat even een beetje rechter rennen met. Nou, dit is de eerste keer rechtsom. Krijgt of dat dit al jaren. Joeke en Joep. Spidey en Bjarni en Mathilde. En ik ben Rick. En we hebben even een stukje trieën zetten hier voor de ponies. Doe maar, kom. Nee. Bjarni, kom. Hé, wat is dat? Kom, Spidey. Kom. Even plassen.
Maar die heeft een vet lange man. Ja, ik ben zo benieuwd wie de huidig is. Nou ja, de maan kan niet cement hebben. Maar misschien die huid wel een hele lange maan. Ja. Alles moet je vast vlecht zien. Dribbel en rakker. En ik heb wat molken voor Yveske. Yveske! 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 Oh, wunder! Hey! Oh. Rijntjes is er wat van. Ja. Een armie. Oké. Nee, hoest niet meer. Ja, wel. Rijntje. En korallen. Uniek, Sally en Wonder.
Hey, Yveske. Hoi. Opbouwen. Treintjes is er wat van. Nee, korallen. Zwaar. Hey, Uniek. Hoi. Hallo. Sally. Sally, kom eens. Kom dan. Daar is Uniek. Hoi. Hey, ik ga molken. Die breng ik even bij Yveske. Hey, die is daar helemaal. Oh, die is mooi. Yveske, kom maar. Nee. Ja? Kom. Yveske. Dat is wonder.
Hey wonder. Sally. Rijntje. En Yveske. En Coralle. Oh. Kom hier maar, Rijntje.